Hij is op de kaart. Ook is gewend. Ja. Ook klein? Of moeilijk? Ja, klein. Ja? Ja. Oh, bij FC? Ja. Nou, dan moeten die ouders van een keer. Zo smaakt. Maar die eigenares, hè? Oh, zo. Dat is wel bij me. Dat zegt dan ergens. Ja, maar dat is niet juist. Ik weet niet of de man dan. Ja, hij doet het. Ja, ja. Ja, die zit er niet wel bij. Dat snap ik. Alhoewel, Samen terug naar. Kom op, Pelle! Doe maar! Pelle, jongen! Toe! Ja, nu! Daantje dan. Oh, net een daantje. Oh, dat is wel wat. Vandaag, ja. Go. Op Frank! Nee, er ook hoor.
Oké, weg. Mauro, ga maar, ga. Hou foter. Het daar hou foter. Als ik dit van verder dat je dat niet ziet of zo. Nee, bij jou niet. Je bent dezelfde kleur op je bankje. Wat? Ik ben bruin. Doe je ook plaatjes? Ik ben van bruin. Als je vaak in de zon ligt, dan heb je veel meer nodig. Karin. Hij moet er helemaal overheen, hè? Ande, doe maar leuk! Doe maar! Ja, something, yes.
Hey! Hey, 2 balls on the court! We only play with 1 ball in Iceland. Lekker neer, kom op, kom op! Jou. Kom op daar, jongen. Þetta er svo mikið mestum því. Já, það er rosalega mestum því. Ja.
take a timeout. Hop! Johan! Iets hop! Ja, maar dat is nog goed. Daar is die marker! Það var þetta ekki eitthvað með svona upp á stemninguna. Það var alveg stemningu. Det är att komma blickar! Ge mig stödet bara, stödet! Hej. Nummer! Vet du sin kast? Over blikken! Ja, sorry. Ik ben maandag vrij. Ah. Það er búið núna, tíminn. Kom mínúti yfir.